een kandidaat om 8 uur 's avonds op je website komt? Wie helpt hem dan? Joboti die heeft een virtuele recruitmentassistent ontwikkeld die dit oplost. En daar ga ik graag verder over praten met mijn gast Luc van Joboti. Luc, van harte welkom. Ja, dankjewel. En wat heb je voor moois gemaakt in recruitmentland? Ja, nou, we hopen inderdaad iets moois gemaakt te hebben. In de vorm van Eva. Nou, Eva is onze virtuele recruitmentassistent. Die bedrijven, werving- en selectiebureaus, detacheringsbureaus, kan helpen bij het binden van kandidaten die op de website komen, bepaalde vacatures bekijken. Ja, het zit op de website. Ja, dat kan. Je noemt het een virtuele recruitmentassistent. Ja. Kun je daar iets meer over toelichten? Uiteraard. Nou, ik denk dat iedereen het voorbeeld wel kent bij bijvoorbeeld bol.com, waar je rechtsonder dat hele mooie blauwe dikke poppetje ziet verschijnen. Waar je gegevens op kan vragen over producten of zo. Of over waar blijft mijn order? Ja. Een cd die ik besteld heb. Ja. Dat moet je ook bij Eva voorstellen. Eva is een virtuele recruitmentassistent. Daar zit dus niet iemand van vlees en bloed achter. Maar een slimme robot. Wel met een mooi gezicht. Ja. Die kandidaten 24 uur per dag, 7 dagen in de week kan helpen met bijvoorbeeld vragen over bepaalde vacatures. Ja, en om daar een gevoel bij te krijgen, kun je kort wat laten zien dat lijkt me inderdaad hoe goed. dat werkt? Want het zien is vaak geloven, want je hoort heel veel over chatbots en assistenten die je helpen. Ja, ik laat even graag wat zien. We zijn hier op de site van Octas, financiële detacheerder. Wat ik al zei, rechtsonder vind je Eva. Die popt na bijvoorbeeld een aantal seconden op als een bezoeker op de vacaturepagina komt. Die klik je aan. We waren al even begonnen, dus vandaar begint hij niet helemaal aan het begin. Maar stelt een kandidaat vragen van joh, ik ben de virtuele recruiter van Octas, waarmee kan ik je van dienst zijn? Ja. En Octas heeft dan aangegeven, joh, wij willen dan de kandidaat graag 3 opties geven. Ik ben op zoek naar een bepaalde vacature of opdracht binnen de bankaire sector in dit geval. Ik wil specifieke informatie over een bepaalde vacature. Of ik ben me gewoon aan het oriënteren. Ja. En die 3 paden kan die bewandelen. Waardoor die door Eva geholpen wordt om de juiste weg te vinden. Ja. Bijvoorbeeld heel makkelijk gegevens kan achterlaten, zodat een echt recruiter, een collega van Octas, contact met ze op kan nemen. Er zit een hele leuke loopbaantest in die ze kunnen volgen. Voor ik denk Octas specifiek dan, om te kijken of iemand past binnen de financiële wereld. Klopt, ja. Nee, wil je werken binnen de financiële wereld, dan dien je bijvoorbeeld te beschikken over een aantal certificaten. Dat soort vragen kan ook een chatbot, Eva in dit geval, al afvangen. Ja. En ze dan ook wijzen van oké, als je wel certificaat A hebt, maar niet certificaat B, dan zijn dit bijvoorbeeld vacatures die goed passen bij je profiel. Ja. En alles is gescript van tevoren? Ja, veel is gescript. Werkt dat zo? Ja, dat werkt wel zo. Hè. Je moet je voorstellen dat er een enorme beslisboom achter zit. Hè, waar je, als je linksaf gaat, dan weer 3, 4 verschillende opties krijgt. Wij werken ook vaak, dat zie je misschien al, met multiple choice antwoorden. Ook omdat heel veel kandidaten tegenwoordig niet op een desktop een vacaturepagina bekijken, maar bijvoorbeeld op een smartphone. Waardoor het vaak makkelijker ook is om gewoon een button met het antwoord aan te klikken. Welke kant je op wil dan dat in te tikken. Maar dat is echt ook mogelijk. Hè? Je kunt ook gewoon gegevens achterlaten of vragen stellen op die manier. Dus eigenlijk stel je de flow en welke flows je wil aanbieden, stel je samen met je klant, stel je die op. Klopt. Hè? Octas zal een andere taal spreken richting de kandidaten die zij graag willen binden dan bijvoorbeeld een Albert Heijn die dat wil met vakkenvullers. Ja. Hè? Misschien iets meer straattaal. Ja. Iets meer in plaats van, dat is niet gepast bij Octas. Dus je kunt als bedrijf je eigen, mooi Nederlands, je eigen tone of voice inbrengen. En heten ze allemaal Eva? Nee. Eva is de virtuele collega van Octas. Maar als jij Bert of Arnie leuker vindt, kan het ook. Okay. Ja. En kun je iets zeggen over het gebruik? Of wat betekent dit voor de kandidaat? Ja. De kandidaat die gaat vacatures zoeken op dit moment op een website. Ja. Daar kun je hem bij helpen. Klopt. Maar je bent eigenlijk al aan het communiceren voordat iemand solliciteert. En normaal heb je daar geen communicatie mee. Nee, ja, anders dan de webpagina waar natuurlijk bepaalde informatie op staat. Ja.
Maar die is niet al toegespitst op die specifieke kandidaat met die specifieke wens. Dus we denken hem met die chatbot veel meer op maat die kandidaten kunnen helpen met bepaalde vragen. En dat natuurlijk ook buiten de kantoortijden. Ja. Want wat wij merken van de 100 bezoekers, ik denk dat dat herkend wordt, van de 100 bezoekers zul je geen 100 sollicitaties binnenkrijgen. Nee, dat is een veel kleiner percentage. Ja, helaas. Ja. Maar je wil dan ook wel de juiste reacties krijgen. Maar je wil eigenlijk met in ieder geval de kandidaten die passen in je profiel, wil je wel het gesprek aangaan. Ja. En wij denken dat Eva, een virtuele recruiter, daar een belangrijke bijdrage in kan leveren. Kijk, dat neem je weg. Recruiters zullen zeker blijven bestaan. Ja. Maar voor de veelgestelde vragen of buiten kantoortijden verwachten wij veel van deze oplossing. Het is nu een aantal maanden actief. Volgens mij zijn jullie een van de eerste in Nederland die dit echt gewoon in de praktijk toepassen op websites. Ja, klopt. Kun je iets van cijfers delen? Ja, zeker. Misschien goed om te melden, want ik denk dat iedereen wel eens van een chatbot heeft gehoord. KLM gebruikt het al om je tickets te boeken. Je kunt volgens mij bij Pizza Hut ook al je Hawaii pizza op die manier samenstellen. Je Uber bestellen. Of je Uber bestellen. Facebook Messenger zit er vol mee. Facebook Messenger zit er vol mee. Volgens mij allemaal duizenden bots. Je gaf aan van inderdaad wij integreren het op een website. Waarom? Omdat dat vaak toch het eerste contactmoment is tussen een kandidaat en een bedrijf. Of een detacheerder. Wil niet zeggen dat dat onze chatbot alleen in die webpagina leeft. Maar ook zeker gewoon op Facebook Messenger het gesprek kan doorzetten als hij wil. Ja, dus op de preferred kanalen van de kandidaat kun je verder. Nee, je kunt je voorstellen dat bijvoorbeeld zo'n vakkenvuller voor Albert Heijn dan heel graag op zijn Facebook Messenger, waar hij gedurende de schooldag ook al de hele dag op zit, daar dat gesprek met Albert Heijn wil voortzetten. Ja. We hebben het inderdaad nu bij Astorium en bij Octas al draaien. We zijn nu bezig met een hele mooie nieuwe partij ook om volgende week live te gaan. Ja. Wat zien we als resultaat? Want voor ons was het ook spannend. We hadden natuurlijk al wel wat getest, maar dat was niet met echte kandidaten. Nee. Nu draaien we gewoon 24 uur live, krijgen we ook echte conversaties te zien. En vragen van wordt het gebruikt? Ja. Hoe gebruikt men het? Wat vindt men vooral interessant? Ik heb daar een paar kerngegevens meegenomen. Ja. 20% van de websitebezoekers, in ieder geval voor Octas, daar hebben we deze cijfers voor gebruikt, gebruikt de chatbot. Dus die klikt hem aan en die gaat dat gesprek. Start een virtuele of start een conversatie. Ja, die start de conversatie. Wat voor ons ook wel leuk was om te zien, want het is leuk 24/7, maar is daar ook behoefte aan? 36% van die conversaties vinden ook plaats buiten kantoortijden. Ja. En wat daar het leuke van is, dat we bijvoorbeeld ook in het weekend heel veel kandidaten die gegevens achterlaten binnenkrijgen, waar bijvoorbeeld een recruiter van Octas of van Astorium op maandagochtend alweer mee aan de slag kan. Ja. Ja. En het blijkt ook dat doordat je juist echt een gesprek aangaat, in plaats van het welbekende invulveld, waar je eigenlijk zoveel mogelijk van de kandidaat wil weten, maar hoe meer je verplicht maakt, een kandidaat niet bereid is om te geven. Doordat je gewoon in een leuk gesprek, met af en toe een geintje ook ertussendoor, die gegevens uitvraagt, dat een kwart van die gebruikers van de chat ook daadwerkelijk een naam, e-mailadres achterlaat. En daar kun je al een conversatie mee starten en informatie krijgen voordat ze solliciteren. Ja. Toch? Dus uiteindelijk ben je voor de sollicitatie aan het engagen met je kandidatenpool. Ja. En vanuit daar kun je hem verder oppakken. Ben je blij met die cijfers? Verrast dit je? Of juist in negatieve zin? Wat doet dit met je? Ik word hier heel blij van. Oh ja? Oké, heel goed. Nee, wij hebben in onze testfase hebben we eigenlijk een dummy vacaturepagina live gegooid. Waar we met Google Ads kandidaten heen lokten eigenlijk. Ja. En daar gingen we eigenlijk, we waren zelf eigenlijk de bot. Ja. In plaats, want de technologie was er nog even niet. Nee. We waren zelf de bot, maar we gingen in een gesprek gegevens uitvragen. En we hadden een andere pagina, exact dezelfde vacatures, waar gewoon een invulformulier stond. Ja. En dan hadden we in die testfase de indruk, gegevens van kandidaten komen veel meer binnen via de chat dan via het invulveld op die dummy site. Ja. En daar hebben we natuurlijk ook over gesproken met de potentiële klanten. Ja. En die zeggen van, klinkt goed, maar laat eerst maar eens zien. Ja. En nu blijkt dat het ook echt gebruikt wordt. Dus het stemt positief. Ja. Maar eigenlijk is het pas de start of
van de journey. Ja. Om een virtuele recruitment assistent niet alleen op je website te integreren, maar eigenlijk in andere primaire processen die te automatiseren zijn, wil je veel meer gaan doen met de chatbot. Klopt. Kijk, je kunt je ook voorstellen bij sommige bedrijven waar bijvoorbeeld een callcenter medewerker gezocht wordt en dat daar meer dan 1 reactie op komt. Ja. En je wil als daar intercedenten of recruiter wil je absoluut met de juiste profielen aan de slag. Hè. Die wil je bellen. Hè. Daar wil je misschien wel uitnodigen voor een persoonlijk gesprek. Ja. Maar van die 100 reacties op die ene vacature zullen ze niet allemaal het schaap met de 5 poten zijn. Nee. Dus ook die chatbot kan daar in die voorselectie met een aantal killer questions al een goede selectie maken voor die recruiter. Van dit zijn de kandidaten waar je de volgende dag of dezelfde dag nog mee aan de slag wil. Ik vind het gaaf om te ervaren eigenlijk hoe je een chatbot hebt toegepast in een aantal recruitment flows. Ja. Ik denk dat we nog veel meer van jullie gaan zien, althans dat hoop ik. Ja, zeker. En ik denk dat je het leven van de recruiter morgen een stuk makkelijker maakt. Dus ik dank je hartelijk voor de bijdrage. Graag gedaan. Blijf kijken naar Recruitment TV voor meer inzichten en meer inspiratie.